Yep. Heb je wel een slabbetje nodig of zo? Weet je niet, van alles. Die is te lui voor. En we gaan ervoor. Het zal er niet zoveel zijn. Ja. En niet zeggen over de auto's. Rij ik mee. Dat is niet heel best. Ik raak gewoon 4 seconden los. Zeg maar Seat. 35,5, niet best. Dankjewel, mama. Oh, hij is al live. Kut. Zij had. Zo, joh, van Rossen. P5. Hij zit bij ons, toch? Ja. Ja, ik vierde. Ik wel met Van Rossum, dat doet kut. Hij zit al bij ons. Ja. Oh. Ja, Vic speelt nou weer niet even. Ik speel even. Biermans. Ja. Is voor YouTube. Breng voor YouTube.
Hé, hey, Van Rossum, ben je ook met zo'n Tim Janssen Peugeot? Ja, dan staan we naast elkaar. Ready to race. Dus volgens Huggy, hè? Oh, maat, jouw stuur is zo gevoelig. We gaan slim. Ja, ik zit naast jou. Ja, yeah. Ik denk het wel, als je er aan hebt, staan wel. Moet je eruit Ja, maar jouw stuur is zo gevoelig, gasten. Heb jij wel Force Feedback aanstaan? Ik ben Milan, ik start er vanwege. Thijs. Ik weet ook niet wie het is, hoor. Ik heb gisteren meegespeeld. Ja. Maar Raymond. Wat ze? Ja. Van kut sturen. Dat is kut. Jij hebt geen force feedback. Ah, nou, wel. Nee. Bijna niet. Ja, jou is beter. Ja. Hé jongens, ik sta eerste. Lekker. Die van mij is zwaarder om te sturen. Je hebt kei gevoelig. Ik? Was inkomen van de. Was inkomen van de. Als je niet groeps hebt kijken. Ik zie het niet ook. Nee. Is het bellen? Hey Rossum, je vliegt gewoon van een 13-jarig jongetje. Wat? 13? Even kijken. Is niet zo best, hè? Zou ik doen, jongen. Ik zit bij Get ready. Ik zit bij helemaal niemand. Go.
Carlo people. Good strike. Zesendertig. Oké. Ik ben ook niet heel snel. Maar ik kan mijn schakel, ik kan mijn schakelsysteem niet veranderen bij die auto of zo. Dat is kapot. Leuk finale. Final. Kijk, nou gaat hij weer goed schakelen. Waar hij vaker in rijdt. Sta ik naar zo'n vieze witte Seat gatvoet. Domme. Ben ik bang voor wel. Thank you.
35 miljoen. Just now, if you have it. Oh, hier staat wel nog een tweede, maar ik denk dat hij nog een seconde straf had. Ja. De stering. Kom ik aan mijn 35-0. Bandjes? Doe maar Frankrijk. Ga jij een wonderwerk? Nee, ik ben even op steun, man. Is goed. Veel mooier. Cape Town. Echt niet. Nee, die zit niet standaard. Oh, Zuid-Afrika ben ik nieuw, toch? Rick, kan zijn dat ik deze ronde veel schade heb, het is Zuid-Afrika. Dan weet ik hoe dat gisteren ging. Dikke Peugeot. Weet ik niet. 31ers of zo. Mijn 30-7. Kijk, jongen.
Ja, ik had die ook online gehad. Hij staat nu niet bij mijn gewone. Ja. Ik zal maar even wat bundels gaan kopen. Hé, hey, maar help de tuner nou echt. Ik heb gewoon standaard. Ik ook. Apart ook gewoon. Stuur. Jezus. Ja, dat hij niet zo snel als de begrenzen loopt. En dat is die Peugeot van mij. Mag niet. Maar Raymond, ga jij nog junior buggies dan? Wie? Vier, hè? Vijf. Ja, ik sta buitenkant. Ik sta midden. Nee, de Peugeot. Okay, we need another 2 to improve our machine. Take any away from us.
wel hard. Vloog ze wat over de kop, man. Weet ik niet. Ik kwam die eerste bocht, tweede bocht. En toen ging ik wijd bij die bandenstapel daar. Toen kwam ik over een curbstone. Maar geen penalty. Nee. Het moet volgens mij bij input of zo. En dan druk je device options. Of edit device volgens mij. Nee, dat ga je niet hebben hard. Nou. Dat weet ik niet precies, maar ik mag wel weten dat er altijd zoeken naar die B000 of zo schijnbaar. B000? Ja, die game die ik heb is A000, maar ik heb geen flauw idee wat dat verschil is. Ik dacht dat het verschil juist was tussen A000 en B000, maar als ik dat ook met B is. Nee, B, sorry, ik was een Benno. Ja, B000. Ja, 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 B en A, ja, precies. Ja. En die A000 is volgens mij de lange en dan die B000 is volgens mij de korte. Ja. En weet dus ook niet. Ik heb geen idee wat het verschil dus is. Nee, screenscreen moet dat zeker niet. Ja, ik heb die A man. Ja, ik heb ook gezien wat het is. Oké, ja. Ja, ik heb... Ja, wacht even, ik blijf even hangen. Ik heb het op de PC. A00. Als het goed is, is eentje in korte lijn, denk ik. Je korte versnellingen. Als je hem gewoon normaal hebt. Maar dat moet je aan kunnen passen bij je. Ja, ik weet niet waar je dat moet aanpassen. Dus dat heb je dan ergens ingesteld, maar dat moet je. Ja, ik weet het niet. Ik ga zo even kijken. Het zal niet kapot zijn, maar wat voor ding heb jij? Ja, die. Dat heb ik ook. Ik kreeg het ook gewoon nergens. Leuk gevonden. Dit wat nou wat is. Hold the rest. Go. Jongen, die man is wie is.
7. Eerste ronde werd ik het nooit getikt. Kijk je nog mee? Oh, mensen. Na Frankrijk ga ik wel. Na de hele event. Omdat mijn broek op naar huis komt. Want ze is nog boos. Van school. Is goed. Ja, dat denk ik wel, maar ze zei. Ja, ze werd helemaal gek of zo. In ieder geval, ik had al geluk dat ik naar mocht gaan. Ready to race. Go, go, go! Oh, good. Oh, my God, it's nice.
Ja, ik ben sowieso laatste. Of vierde. Denk vierde. Hoe kan een Belg ook weer vooraan rijden? Ik ken het niet. De eerste keer dat die schoonheid hoort. Oké, nou niet meer zien. Ready. Nou, geen vals. Thank you.
fucking gevoel van al. En jij die joker heb echt snel. Teambespreking voor de volgende wedstrijd. Dat zien we nog wel. Ja. Ja, kijk. Nee, gewoon douwen. Kut, hij staat recht achter hem. Zullen we even vol op de rem gaan staan? Hè? Ja, weet het alleen. Kan weer net zo afkrijgen. Afgerost.
settings, hè. Maar die settings hoor, dat is echt niet normaal. Hé, hey, stuur die settings maar even naar mij toe. Ja, zal wel. Waar? Maakt niet heel cool. Ik doe het op pedalen. Hey, die Seat die naast me staat, zullen we hem even vol de baan afketsen? Ik had een lek band door die eerste ronde dat jij me recht reed. Overwinning. Oh,
niet. Achterbanden zijn ook ongelijk. Ja, je had mij eraf geroost. Flik, hè? Vliegen? Ik denk dat jouw internet niet zo best is, hoor. Dat ik rond 10 uur thuis ben. Ja, ik al doe jou een leuk band, hè. Ah, ik ben alsnog tweede. Verrossen. Denk wil jij een rondje rijden? Zou ik je er nou weer af rijden? Is goed. Ga ik achter je aanrijden? Ik denk dat dat beter is. In de regen ook. Het regent in Abu Dhabi. Is ook nieuw. Nou, het heeft geregend in Abu Dhabi. Is ook nieuw. Ja, dat weet ik. Nee. Een baan. Nee. Min. Use the joke lab to your advantage. Hey, zo is de derde.
Ja, kan ook vijfde worden. Kijk, let op deze start, hè. Hm? Shit. Ja, ik met Kevin Poen. Nou, die gaat winnen. Volgen. Hm? Ready Ja, bied je maar, ja, niet goed. Oh man, kut hé. Is een curbstones. Ik rijd een dikke roze auto. Normaal rijd ik 42 en nu rijd ik 46. Kijk die tijd, weet je. Precies 15. Kijk die tijd. Precies 3:15. Hoeveel? Hoeveel denk ik? 3? Ja. Wie? Ja. Oh, yeah.
in Van Rossum. Ja, rijdt ook gewoon rechtdoor, dus hè. Ik zit met een Seat. Ik zit bij een zwarte Seat en een witte Peugeot. Dat is... Get ready. Go, go, go. Oh, ik had er verkeerd in. Kut. Ja, ik weet waar het kut is. Bij mijn stuur is, zo heet het, hand van bondje. Ik zie dat blok in. Oh, nog niet kapot. Zo'n yellow, ouwe. Jawel, alleen ja. Ik weet, ik ken deze baan best wel goed, alleen ik vet niet zo goed. Volgende moet naar links. Hier, ho. En hier dan weer naar links toe, ho. Nee, die had dan niet lukken. Lekker hier. Oh, moet hij hier wat naar links? Oh, kut. Ik ging even in de koppel. En ik zou hier gewoon je stuur naar links hebben, oh, of dit, dat kan ook. Kan je mooie wielen zo maken? Zou ik er niet doen? Dit is toch ook oranje? Ja, weet ik. Wow, oranje blok, oh, heel kapot. Ja, dat was die ding in de kapot. Ik heb toch nog een 20 seconden penalty dus. Beukte toch die eerste ronde, hè? De stuurder. Ik was ook niet heel erg goed. Mama. Yes, ik heb al zo. Ja, ken je die? Nee. Ik kom jou in de ringo daar. Bij? Ik zit bij jou toen daar. Je was dus altijd vlak achter jou. De pomp. Hahaha, ik ken die niet. Anders geef jij mij wijles. Ja, beter, dan jouw Igo. Gewoon over de lidzaam heen. Ja? Ah, dan moet je die laten rijden. Over die parkeerplaats. Wat, schot in een boom aan. Snap ik wel.
Net jij. Ja, dan ga jij mij dan les geven. Dan ben jij de pop. Wij zitten weer in dezelfde groep, jongens. In de handen. Ja, nou heb ik wel de goede antwoord. Nou heb ik geen vaste. Oké, dat was toch wel een valse ster. Ga maar even voorbij. Ik waak volgens mij elke oranje blok op de baan. Nee. Maar dat maakt niks uit. Hoeveel kijkers heb je? Nou, we hadden er net 18 en nu 3 of zo. Bouw er volgen. Ik ga al niet kijken. Zo, heel lekker hier. Ik ook. Ik al ik ben een moord over de kop gegaan. De seconde. Oh, verros, we zitten bij ons erin. Ik had een paar keer de bocht. Die zo'n beste auto. Twee wiel draai. Maar Jelle, ga je nou vier wiel draai rijden?
Hé, jongen, ik kan er niet over meepraten. Ik heb een voorwielaandrijving. Op de 1 is het 2. Hold the webs. Ja, ik sta gewoon rustig in zenuw. Go, go, go. Ja, maar dan kan je het niet trekken, die hoor. Zo, wie botst hem daar toch nog aan de binnenkant? Oké, die steward en de weer die gang. Ja, ik ga even op die bot voor. Wow. Ja, ik heb goed. Dan reed je normaal dit gewoon bij, hoor. Je rijdt niet erachter of nog wel. Ik wil je wel gratis inhalen. Nee, doe niet door. Heeft toch geen zin, man. Zink die liedjes. Helemaal niet verliezen, ik kom 13 jaar. Nou, nu nog, maar ik heb Joker al genomen. Hè. Echt niet. Ik heb je niet aangevraagd. Oh, sorry. Ik heb je niet aangevraagd. Dan heb je een raar beeld, want ik raak je even niet op. Ik kwam een bot uit en jij ging de Joker in. Schoot je nou. Ja. Daar woon ik ook in de buurt. Ja, binnen alles. Xbox ervan. The steward investigation. Nee. Oh, 20 seconden penalty. Ik zit bij iedereen in de halve finale. Echt? Nee joh, dat is niet zo, want het is altijd 6, hè. Stop ik op dan. Maar dat is normaal ook zo. Ik zal uitkijken.
tweede rij. Tweede rij. Naar links. Ik zou rechtdoor gaan. Of je kan ook rechts. Hoe kan dat nou? Ik had de handrem gewoon in. Ja, ik ben aan het halen. Oh, ik heb 20, dus dat maakt niet veel uit. Lekker heen. Iedereen over de kop. En dan ligt er van toen opeens derde. Ik zou het niet proberen. Kijk, vanaf de derde plek loopt niemand meer vast. Oei hoor. Ik heb een lekker band met lekker.
Oh, mijn wielen flikkeren eraf. Hey, jongens, ik ga stoppen. Hallo. Hier, weg. Weg. Clean, hè? Geen schade. Ja. Ik heb al een timmermans ook, ik kan ook niet timmermans sturen hebben. Geen twee dingen tegelijk. Hè. Nee, bij mij ook niet. Kijk, Rick, daarom ben ik monteur, hè. Kut, weer rondje in. Ja, bij mijn eigen stuurauto moet je rondje inhouden voor de handrem. En bij deze is het R2. Dus ik heb telkens rondje in, terwijl er helemaal geen handrem is. Oh. Mijn motor valt elke keer stil in z'n drie.
Oh, ik is de volgende Zuid-Afrika, hm. Okay. Ja, ik zal wel monteur blijven, denk ik. Ja, dan ga je via share en dan doe je gewoon broadcast gameplay. En dan, ja. Yeah. Een biertje al in de game. Met, Yo, mannen. Yo. Hoe is het? Kijk. Met Rick. Ja, hey, Milan, je share play het niet meer, man. Ik weet niet wat je helemaal aan het doen bent, maar... Foutje. Welke haasje pakken, Rick? Hij doet nog steeds niet. Ja, hij loopt even achter. Een stukje. Kijk, en nu? Oh ja. Timman zo. Oh, deze klote baai, jongen. Ja, ja, die laatste bocht is echt kut, ja. Alles is kut aan deze baan. Ja, je moet even sowieso terug naar z'n vier. Oh, echt? Oh, netjes. Ja, Milka. Milka houdt het. Here's the jersey. You only need to take it once. If you miss it, you'll get a time cap. Ja. En dan erop zetten. Oh, dat is anders op landen. Hè? Ja. De nieuwe sponsor. Nee, maar... Hey, luister even, ik heb een gast hier en hij praat Engels tegen mij en hij wil ook meedoen met in de groepset, maar is dat wel handig? Ik kleur maar gewoon erin, dan moet je maar kijken. Daarom.
Ja, dit is wel echt een vervelende baan. Dus ik moet niet meer chillen. Good work. Hey, even opschieten Milan. Kijkt ie. Ja, hé. Hey. Blijf nog even. Hey, hoe gaan we even meer kijkers genereren? Want we hebben nu 3 of 2 man die meekijkt. Ja. Je kunt het eventueel delen als je wil. Ja, dus straks hadden we wel meer kijkers, maar... We hebben ook niet de beste. Ja, klopt. Maar Milan interesseert het niet zo goed. Nee. Het is ook al best wel laat. Het is al 10 uur of zo. Hè? Dus het is... Oh, wat gebeurt er daar? Moet je gaan? Oké, oude jongen. Later. Ja jongen, het is al mega spannend. Ja.
Okay. Hey, Milan, wat heb je ervan? Ah, dan stond iedereen even mee. Gezellig. Yo, Marco. Ja, inderdaad. Als iedereen weg gaat, moet jij eerst weer. Ja. Okay, good race. We should be safe with those. Hier! Eerste! Bam. Maar volgens mij praten we niemand meer. Volgens mij is er niemand maar meer eentje. Tenminste, ik hoor niemand. We kijken nu wel vier mensen, maar. Iedereen is weg. Ja. Ja. Wacht, we gaan even onze microfoon daar neerzetten. Gaan we even piersten, ja? Zullen we even een lekker maatboetje pakken? Ja. Ja. Zit er gewoon in of niet? Ja. Je telt hier max vol? Ja, vol wordt het. Ja, laag je erin. Romy zegt al, we waren even van Mario voor mij. Maar ik denk niet dat het dan wordt of wel. Hij is al op of niet? Oh god, hij is al op. Oh, hij is al op, Romy, sorry. Ik denk niet dat het heel veel. Volgens mij is er ook nog Romy die nog kijkt. Romy, als jij er ook in je komt, drink niet al de fles leeg, maar drink niet voor mij over. Iedere keer als ik wil zuipen, is alles rondom Milan. Ja, op zich is er best wel waar. Oh, yeah. Nee, jullie drinken gewoon een kwart fles op. En dan drinken wij de rest op. Ja. Maar er is dus niemand meer in de chat. Dat is wel kut. Want we praten nu met onszelf slash tegen de kijkers. Maar niemand reageert volgens mij. Behalve Romy dan, maar. Oh, er zijn nu vier mensen aan het. Ik ga ik wel in. Ga je nu wel in, hè? Ja. Oh, gewoon mezelf. Oh, wacht. Jongen, ik haal nieuwe iedere keer schrijven. Mezelf maar. De volgende keer stop ik de Bacardi Ras gewoon, hoor. Wat? De volgende keer stop ik de Bacardi Ras. Ja, ah, nou, neem ik nou je fles mee. Neem je eigen fles mee, dat is goed. We moeten hier eigenlijk een minibar hebben, man. Ja. Dat zei je laatst al, toch? Ja. Dan moeten we eigenlijk dat even... Dat is een idee. Ja. Oh, we moeten eigenlijk een keer setup maken voor jouw kamer. Ja. Die tap van de poot naar boven tegen. Hey Romy, luister eens. Wij willen misschien de bank en de tv en de pc en bureau gaan verplaatsen. En de tap van de poot. En de tap van de poot. Nee, dat... Die zet niet boven, nee. Nee, dat niet. Maar wat vind je van als we de bank zeg maar nu 90 graden draaien, dat de tv in de hoek komt te staan waar je nu zeg maar de bank staat, als het ware? Nee. Ik weet wel eens niet of ze meekijken. Ik wil me aan lullen, maar... Nee. Doe maar even een glaasje. Dank je. Wat is dat? Vol? Nee. Ja, wat denk je? Nou, ik denk niet dat Romy wel, toch wel. Oh, ik moet hier even over nadenken. Jammer. Wij hebben het al gedaan. De bank waar de tv nu staat. Nee, de bank 90 graden draaien en dan de tv in de hoek waar de bank nu staat, zeg maar. Maar je hoeft niet echt meer te denken, want we hebben het al verplaatst, dus... nee. Oh, een minibar in de kasauto, of in de kar. Ja. Een minibar in de kar, dat is ook goed. We moeten zo'n Red Bull koelkastje halen. Ken je die koelkastjes, die kleintjes? Ja. Even marktplaatsen. En dan helemaal vast touw met de bank. Fuck die kut, Red Bull. Oh, Romy ziet het nu voor zich.
Nou, de tv in de hoek waar de bank nu staat. Dat zou wel zijn als het voortje ziet hier binnen kijken. Ja, dat zou wel raar zijn, ja. Ja. Ja, een minibar op de post en dan helemaal verder naar buiten van daar. Oké, nearly time. Get focused. En dan, die kool zou ik er gewoon niet in de kar zetten. Ja, maar hoe kan ik het uitleggen via dit? Dat gaat niet. Je moet even naar een volgende waard zien hoor. Terugschakelen jongen. Ik vind wel dat die stream via PS4 echt goed zijn man. Hé? Oh man. Ja, maar de kwaliteit is wel echt goed. Het is goed met je koelkast, ze zouden bleek s'nachts, zeg ze. Ja, maar dat is de reden waarom we niet aan moeten schaffen. Want dat heeft helemaal geen meelwaarde. Oh jongen, wat ben jij aan het doen man? Ja, een koelkast is wel een goed idee. Ik denk niet dat man er heel blij mee wordt. Zoals trouwens een boos voor een pils hier, hè? Je pils staat er al 2 weken of zo. Ik ben er niet echt heel erg blij om. Ja, ik moest hem opruimen, ja. Ik was vergeten. Zo, mooi bordje. Mooi bordje. Ik moet eigenlijk hier een nieuw tv. Ja, hij is wel goed, alleen de kwaliteit is niet echt. Ja, hij is wel goed. Ik bedoel, hij is... Maar die tv is al 8 jaar oud, geloof je dat? Hij lijkt ouder. Ja. Oh, die pils ringt ook niet meer overlof. Ja, ik zal maar van buiten. Nee, ik buiten de ringen van. Dat gaat ja, maar we hebben geen Bacardi meer, hè? Het is allemaal op. Ja, Robin, neem je even fris Bacardi mee. Voor Milan. De Milema is een keer op 6 Bacardi meeneemt en ze gaat geen sponsor alcohol sponsoren aan je minderjarige. Ja, dat is mijn salaris. Salaris uitbetalen en alcohol. Ja. Dat vind ik wel, ja. Je hebt een Peugeot, toch? Oh, shit. Salaris voor wat? Salaris voor al die uren. Net hoeveel uren ik hier heb gezeten. Ja. Kijk, ik heb jou aangemeld voor subsidie. Ik krijg geld voor jou, weet je, om mij komt werken. Ja. Nee, natuurlijk niet. Dat zou wel zijn. Dat jou net vaak van niet. Van die mensen zeg maar, die krijgen dus geld, of van die bedrijven krijgen dus zeg maar geld, als ze mensen die zeg maar minder slim of minder handig zijn, aannemen om te komen werken. Dan zeggen ze vaak, ik krijg geld bij. Romy vraagt om het salaris van de taak die ze vorig jaar toegewezen. Ja, maar ja, die taak wordt gewoon betaald in de firma natuurlijk. Hè, dus. Ja, dat is steeds meer groter als van de uitdaging.
Nee, zolang die foto's niet aan je maakt. Het is wel alle fiets, hè, langs die beeld afgaan, hè? Ja, nee, daar heb je afgekeken uiteindelijk. Toch? Maar dat ben je allemaal aan het doen, jongen. Je moet echt proberen rijden. Ja, daarom weet ik aan het leren. Ik vind het goed. Ja, maar ze hadden hier een rijden uit de auto. Oh, ik heb schietje uitgemaakt. Jawel, ik ruik je niet naar stond. Die live drie. Oh, wacht. Volgende week, jongen. Hoezo volgende week? Wat gaat er volgende week gebeuren? Oh, foto's. Oh, dan moet je volle heerlijk op je bumper op doen trouwens. Gast, hoe staat in één keer stil? Ja, maar jij moet gewoon botsautje gaan rijden. Laat mij eens een rondje rijden. Ik ga even een rondje rijden. Ik ga wel even kletsen. Ga jij even kletsen? Ja. Je hoort niemand, hè? De enige waar je... Ja, de enige die op de chat zit, is Romy nu. Ja, dan gaan we onderhandelen. Ga je onderhandelen met Romy? Ja. Oké. Okay. Wil je zelf praten of... Ja, doe maar. Oké, okay, ja. Ik kan sowieso even kijken. Ik wil een fles Bacardi. Kun je ook beneden chat, ja, kun je weten. Ja. Bezoek je trouwens keer, zie je trouwens niks. Nee? Huh? Ja, hij staat op pauze. Waarom? Ja, dat weet ik ook niet. Ja, dan koop je de twee, dan hebben we allebei een fles Bacardi. Ja, ik had wel die of zo. Nee, ik heb hem niet. Oh, dat is de eerste. Maar ik ben geen kind, ik ben 18. Ik sponsor jij alcohol aan kinderen? Nee. Ook kan niet. Wat zullen we doen? Maar. Nou, dan haal ik het zelf wel. Oh ja, die keer wel. Ja, die man. Maar het is altijd wel handig als jij een fles Bacardi half op moet gaan drinken aan de rest op. Maar weet je hoe goed de deze minibar is? Voor in de kaart. Hoezo ga je hem verstoppen? Daar zoek ik hem heel mee. Ik heb Timmerman zo, voor mij kun je niet verstoppen. Toch Rick? Ik heb Timmerman zo. Hè? Oh, dat kan wel. Maar ik heb Timmerman zo, dus ik, voor mij kun je niks verstoppen toch? Heb ik? Behalve als het in het schaf ligt, dan vind ik, dat kan ik niet doen. Oh god, verdomme, het is al 10 uur. Ik kan het wel boos van zijn. Stap uit, jongen.
niks tegen. Even kijken, hoe moet ik ook weer die Ga er. Oh, je moet gaan, of niet? Ja, het is echt een nieuw. Oké. Okay. Is goed, oude jongen, later. Kijk, nu kan ik gewoon meekijken met de chat als het goed is. Robby, type ziet. Ja, yo, oké, zien. Als je niet ziet, dan kan ik het zien. Hij is gewoon vertraging zit, denk ik, maar. Maar jij brengt dus morgen een flesje Bacardi mee. Bah. Thijs. Ja, oké, dat klopt. Nou ja, we kunnen hem ook even stoppen. Yo, Job. Heb jij jouw microfoon nu aanstaan voor de livestream of niet? Ik heb hem aanstaan. Oké, okay, lekker. Doe je mee? Ja, tuurlijk, ik doe mee. Ik ga even naar de wc, man, ben zo terug.
Yo, ben ik weer. Yo. Wat gaan we doen? Ja, dirt. Ja, dat is een goed plan. Oh, ik heb een nieuwe abonnee. Tom Mokink, thanks Tom. Ken jij Tom Mokink, toevallig? Nee. Ik ook niet. Maar maakt niet uit. Even kijken. Oh ja, abonneer nu ook, zie ik. Thanks. Ja. Top. Ja, ik moet eigenlijk 1000 abonnees gaan halen, man. Maar dat is niet, valt niet meevallen. Nee. Dat is wel lastig, maar ik blijf gewoon lekker doorgaan. Ik zie wel. Even kijken. Een nieuw championship. Invite friends. Zijn er trouwens nog meer mensen die meedoen of niet? Of weet je niet? Ik invite Lars wel eventjes. Ik kan jou niet inviten. Oh ja, zou handig zijn. Ja, klopt. Als het goed is, heb ik je invite, man, dus Ja, ik ben ook aan het joinen. Oké. Ik krijg echt een raar appje, ik ga echt niet zien bij de livestream, of wacht, heb je even reageren, even voor een momentje. Oké, doe gewoon met anderen denk ik, of niet? Niet tegen elkaar, hè? Gewoon met andere kampioenschappen. Ja, gewoon met anderen. Heb je een voorkeur voor een evenement? Kom maar wat. Wat zei je? Voor het volgende evenement doe ik gewoon mee. Nee, maar heb je een voorkeur voor een locatie, zeg maar? Oh, even denken. Ja, kies maar wat. Ik vind alles wel goed eigenlijk. We kunnen ook even rally gaan doen, of heb je er geen zin in? Oh, dat vind ik ook wel leuk. Dat is ook wel lachen, toch? Ja. Oh, Lars, je Oh ja, hey Lars. Hoe is het? Kijk, mooi. We zijn wel live, man. En volgens mij wel, ja. Ja. Wil jij graag rallycross of wil je rally doen? Wat vind je leuker? Ja. Rallycross, oké. Okay. Ja, ik eigenlijk ook wel trouwens. Daar dacht ik net één keer aan. Nee, Milan is net naar huis, maar volgens mij kom je nog wel even online. Tenminste, zover begreep ik. Zullen we Estringen doen? Ja hoor, is goed. Die baan, Estring. Ja?
Welke auto's? 1600? Supercars? Supercars. Of jij trouwens, 1600 is ook weer leuk. Cross-auto's. Precies. Doen we dat? Ja, doe eerst wel even dit. Of jij trouwens, ik weet niet hoe lang jullie nog willen spelen. Anders doe ik meteen even een nieuwe baan bijvoegen, want anders hebben we nog één kampioenschap al klaar. Ja, voeg er nog maar eentje toe. Nog gefeliciteerd met de meid trouwens, Lars. Wat vinden jullie van Frankrijk? Of ja. En die supercars. Ja, oké, prima. Ik vind het altijd goed. Ik doe 5, 6 heat laps, 7 semifinal, 8 finale, ja? Ja, dan moet je dan. Ik hoop me niet voor niks. Ja, dan gaan we beginnen, ja? Ook eens ook spakken. Nou ja, de camera is nu alleen op mij gericht. Ik weet niet hoe ik dat kan doen om jullie ook te filmen. Ik heb ik heb geen flauw idee. Dan moet je even zelf op je PC of je ding kijken. Hey, kan er een van jullie even iemand typen in iets in de chat van de livestream? Ja, is goed. Dan kan ik even kijken of die chat nog werkt bij mijn... Moet ik niet helemaal wat zijn scherm. Zo, jezus. iemand heeft even een beetje lopen praten. Ja, we hebben net lopen praten, ja. Samen Romy. Oh ja, ik zie jou, ik zie je voorbij komen, man, ja. Vind je dat niet irritant, dat zwarte daar bij je beeld? Ik ben er al aan gewend eigenlijk, nu. Het is wel even wennen, maar... Use the Joker lap to your advantage. You only need to take it once. If you miss it, you'll get a time penalty. Okay, focus on the start lights. Let's get off to a good one. Wil je met handrem starten of? Ja, volgens mij wel, ja, handrem, ja. Je moet zelf schakelen, ja. Nee, ik zit bij niemand verleden, volgens mij. Oh, je hoeft nou zelf nog in zit bouwen. Oh. Echt? Komt er? Oh. We kunnen wel opnieuw beginnen als je wil. Ik bedoel, het maar één bocht moet rijden hebben, dus... Toch niet, joh? Ja, gewoon wel. Ik bedoel, fix eerst maar, ga even door en dan...
two behind. Okay, I'm gonna finish that. Amadon dan allemaal of wat doen we? Dan moet je even allemaal quitten en dan. Ja. Ik zal even kijken. Ah, dan kun je wel even aanzetten als je het leuk vindt. Ja, dat weet ik eigenlijk niet even uit mijn hoofd zo. Sta je hoort wel? Jou niet. Oké, volgens mij options. Of share options of zo, share. Denk ik. Ja. Nee, het is vast wel vaak, ja. Volgens mij moet je bij share dat doen, man. En dan instellingen voor audio delen. En dan microfoonopname in uitzending. Ja, op je... Op je controller. En dan je hebt options knop en dan heb je een share knop. Even kijken, instellingen voor delen en uitzenden. En dan instellingen voor audio delen. En dan moet je op microfoongeluid opnemen in uitzending doen. Ja, party audio delen ook. We hebben nu nog maar twee mensen die meekijken. Ik weet niet of jullie er zelf al aan hebben staan. Anders zijn we het zelf. Nou. Ja, kan. Het zijn allemaal minuten die meetellen. Als je hem aanzet, zijn het alleen maar minuten die meetellen voor mijn YouTube kanaal. Dat zou fijn zijn. Je ziet wel, als wil niet geüpdate worden zo snel, denk ik. Oh ja, nu komt er inderdaad eentje bij, ja. Even kijken, evenementen. We gingen naar... Estring, ja. Ik kom mezelf nu, dat is vervelend. En die andere was leuk, hè, ja. Oké, tuning on, driver assist, afzetten. Driver assist, afzetten. Ja, dat is goed. Ja, dat je dus handrem en zo nodig hebt om te starten en dat soort dingen allemaal, weet je wel.
Ja, maar als je dat afzet, dan hoef je dat niet te doen, zeg maar. Dat is super vervelend, vind ik altijd. Kun je nu even geluid afzetten van je telefoon? Kom mezelf niet, zegt irritant. Ja, we hebben de stream even een paar keer gedeeld. Nou hoor ik me niet meer. Nee, ja, super, thanks. Ja, we kunnen weer beginnen, denk ik. Ja. Oh, ik kon het onder de link doen. Ik hoop dat we een auto... Oh, er staat nog dat Milan rijdt op de stream. Nou ja, boeien, het zal wel. Stijn. Ja. Hey Stijn, ga slapen, je moet morgen werken, joh. Ik vind Stijn echt een mooie mens. Ik zweer het. Ja, die is bij schoenmakers in het team. Lekker in mijn bedje. Ja. Use the Joker Lab to your advantage. You only need to take it once. If you miss it, you'll get a time penalty. Ik sta op de tweede plaats voor starten. Alright, ja, ik heb een groene. Nee, ik heb een open. Ik heb een groene polo heb ik gepakt. Ja, we rijden 6 rondjes, Stijn. Nu echt. Oké, het is nog een stap. Dat is wel gemeen, man. Ja, 10 verschil, jongens. Oh, dat is ook eng, hè. Ja, dat. Ja, dat. Ja, joh, maar heb je eens angst. Ja, dan moet je met je ogen hebben. Terminal damage. Die V-lijnen. Ja, ik ben echt gewend, Stijn. Sorry, man. Ik ga echt veel te kort in de bocht heen, jouw keer, maar ja. Dat is echt die V-stijl, ja. Niet dan, pa. Ja, nee, niet. Baas. Nice. Oh, hij hoort alleen maar aan mij en Job. Dus jouw microfoon zit er steeds niet aan. Er zijn 9 mensen die kijken. Oh ja. Ja, dat ding werkt gewoon, hè. Dus! Snel, man, wat valt is ook erbij. Code.
Oh, daar hebben we nog een spel op de kaart. Nu hoor ik die ongelofelijke snelle jongen wel. Heb je de strip niet gezien, jongen? Ik ben echt lam trouwens, niet dat je. Hey, Milan, ik ben eigenlijk gegooid van de Malibu. Ik ben eigenlijk gegooid van de Malibu. Kijk hem. Ik ga hem dan. Ja, ik hey, maar Stijn. Stijn, wie hoor je nu allemaal praten dan? We zijn met z'n vieren nu. Als het goed is hoor je Milan, Lars en Job. Waarom heeft iedereen nou weer de polo? Kom ik er de enige aan met een hoop voor kosten? Ja, ik weet niet. Kijk, ik heb die polo aan. Ik heb niet eens over nagedacht volgens mij. Dag yo, polo. Ja. Ja, echt? Ik heb gewoon de voorkant heb ik gewoon extreem hoog staan. Waarom dan? Weet dat, is wel, dat is wel slim trouwens. Ja, dat is wel zeer slim eigenlijk, ja. Dat is niet zo'n heel gek idee hey, eigenlijk. Hé, ik heb een polo. Nee. Maar volgens mij kijkt Myrthe nou ook mee. Myrthe, wie hoor je nou allemaal praten? Wie? Ah. Ja, Myrthe. Dirk van Herrewijn en Job. Sowieso kut lachje. Ja. Ik vind dat Springs ook wel, hij mag iets hoger inderdaad voor. Best slim, ja man. Oh, dat weet ik niet. Dan moet ik gewoon even kijken. Oh. Sorry, Myrthe. Volgens mij, ik ook. Ik heb hem voor mij achter ook iets laag gezet. Mijn hand, beet net flink in mijn hand, jongen. Godverdomme. Ja. Nee, hij had een plaatje maar, die wou ik uit je mond halen. Ja, Rick, doe mee, joh. Rick moet even meedoen. Moet ik hier nog even komen pesten, domon? Ja, is best, joh. Kom maar. Hé, maar Rick, wie hoor je allemaal praten nu dan? Als goed is hoor je vier mensen praten. Klopt dat of niet? Kennen jullie Mike van Vught? Oh, hij komt eraan, Dirk. Oh, echt? Ja, mooi, hij komt eraan. Lars, als jij mij dan ook niet uitbeukt vergeleken met de vorige keer allemaal. Oh, als goed, dat als goed is, staat er een extreem mooie groene auto naast me. Dat ben ik. Nee, niet jij. Domme hoor ik en jou hoor ik. Milan, heb jij je geluid uitstaan voor die microfoon? Ja. Oh, daar wil dat. Zo, computer. Oh, oh, puntje, links voor. Eerste boven. Ik ga even wachten bij de. Laat ze eens af. Maat, puntje. Ik heb anders aan weg. Oh, meer verhoogd zijn. Ja, dan is hier regen, dat doen we ons gelijk.
lekker nemen. Nou, ik heb hem twee keer echt mee kunnen. Altijd aan die kebab aan, denk je dat het lekker gaat. Oh, ja, heb je helemaal pijn van, denk ik. Ja. Mijn beste lef. Kom maar. Waar is je de beste lef? Wie snap je dit? En waar is je de snapste lef? Ik zit je ook. Oh, die echo. 1 minuut 3. Ik kan niet echt volgen, man. Ik kan gewoon heel mooi jouw perspectief kan ik ook zien van mijn achterkant. Hé, hey, dat is unfair. Kijk, daar heb je hem! Maar zeg meer het allemaal. Mijn vervucht gaat ook crossen volgens mij. Oh, oké. Nice. Hey, Rowan is het trouwens ook. Rowan. Weet je echt vervelend is? Op mijn Snapchat blijft hij elke keer mailing aangeven terwijl ik geen bericht heb. Dat is echt super vervelend. Kun je dat dan even kijken? Ja, kijk wie er weer laatst staat. Ja, ik. The one and only. Dit was even om jullie... Even aantasten. Even laten weten dat het iets makkelijker is en dan komt hij aan in de finale. Ja. Yeah. Maar ik was daar gewoon nog maar naar. Ja, dat kan wat maar. Hey, zet even jullie microfoon er nog aan dan. Is dat gelukt of niet? Ik heb het ook aan te staan, maar hij doet het niet. Hey, Myrthe en Rowan, horen jullie Milan en Lars? Milan die hoor ik op de stream, maar ik hoor Lars niet. Ja. Ga eens naar options. Welke van de twee? Naar ja. Options? Ja, en dan input. Wacht, 2 seconden, even dit fixen. Oh ja, ik zal even kijken hoe laag mijn achterkant staat. Options, mijn, input, ja, en dan? En dan ga je naar je stuur, daar klik je op. Ik heb nu alles in de stream waarschijnlijk staan, maar dan kun je gewoon kijken wat het is allemaal. En dan moet je sturen. Ja, ik laat het even openstaan, kun je even overnemen. Ja, ik ken die guy toch maar, ik zeg, mijn wifi is niet super goed. Heb ik. Wat zeg je nou allemaal? Ik sta niet, man. Ik ga je toch nog even zeggen, mijn wifi is niet heel goed hier. Ja, ik zie wel een foto, ik ga dat niet helemaal opnoemen. Ja, Milan, even kijken. 75 bij 10, 0, hoek van 45 graden. Ja, eentje naar rechts, zeg ik. Doe even R1. Ja, ik weet niet of het zo goed staat, hè. Ik vind het zelf redelijk fijn zo, maar...
Ik weet niet of dat ook voor jou werkt. Je kan ook gewoon op de stream kijken, dat kan je ook gewoon. Ja, maar mijn wifi doet het niet. Goed. Haha, als het wifi doet het niet goed al. Ja, maar dat is dan nog... Maar nu weten we sowieso, Herman gaat de kopstart pakken. Erwa, ja, sowieso. Ik denk dat het nu code rood is. Ja, nee. Jongens. Oh, ik sta te kijken. Wat is dat? Oh, het is een waard imitatie, nee. Ja. En dan gaan we even bijna uit. Oh, ik heb echt veel te voelen. Ik draai even flieken. Nee, deze baan vind ik niet. Ja, flieken. Dus ja. Dat is nooit voor je, hè? Ja, daar ligt het ook niet. Oh, het wordt overmatig kapot, ik moet er niet mee. Kom maar. Ik denk dat je voor maakt, je weet alleen een fout. Yep. Ah, joh. Oh, maar je hebt je altijd wel een broodje willen zijn. Sowieso. Van de achterkant weggooien. Oh, joh, wat doe je? Ja, ik maar die nee. Netjes joh. Oh, doe je? Nee, nee. Wat doe je? Nee, nee. Ja, hij klapt met de muur. Hij stuurde of zo niet. Ah, je bent ook nog eerst ook, hè? Ja, ja, gast. Ja, ja. Ja, ik dacht, je had echt een mooie inactie, man. Je deed echt lekker, maar ja. Ja, stuur ik hem helemaal naar links, gaat hij gewoon rechtdoor vol tegen de muur aan, dat ding. Hé, maar ik heb nu dus ook mijn voorkant omhoog gezet, maar voor mij werkt dat niet erg, man. Ik ben er nu net eerst geworden, ja. Ja, maar niet op mijn geluk, hoor, maar... Ik moet nooit dat even anders. Oh, dat meen je niet. Ja, ik was even ik heb nu mijn stuur goed staan, dus nu ga ik eerst wel. Oh, kijk eens aan! Nog leuker. Oh, laps, maat! Doe even rustig, hè? Hey, wij waren alleen maar aan het floten. Ja, oké, dat klopt. Wel een leuke strijd, man. Ja. Jouw auto trekt niet normaal snel op. Dan ben ik er voorbij, kom jij in één keer aan op dat rechte stuk via de buitenkant. Hé, hey, we zitten daar met z'n drieën, hè? Dat wordt helemaal niet leuk, nee. Ik denk dat je even rustig moet blijven, man. Lars, en rustig blijven en die bitchen.
Ik ben nog steeds de enige Bolo. Ik even moet zetten veranderen, want die bijvoorbeeld de mogelijkheid is bijna helemaal waar kapot. Waar is dit nou weer van onzin? Ja, ik kan gewoon niet rijden. Hij staat voor onzin. Ja, wel toch die groepsapp, zeg maar dat je zeg maar dus goede en slechte mensen bij elkaar doet, maar je moet ook nog een groepsapp maken voor slechte mensen. En dan word jij dan misschien wel bij. Oh, nee dan. Ja. Maar, ik ga wel met even jouw icon draaien. Ja, dat is goed, maar ik doe maar. Maar mijn voorkant staat op 8,33 mm hoogte. Dat bij mij 13,33. Ja, dat is best veel. Hey. Misschien moet je hem helemaal omhoog doen, Rick. Ik heb hem echt helemaal omhoog. Ja, maar ik weet niet of dat wel goed is. Zat jij in z'n 1 of in z'n 2? Ik zat in z'n 1. Dan moet je natuurlijk heel snel schakelen, of niet? Ja, dat is ook iets. Ik weet nou, mijn gearing staat op 4, 5, 6, 7, 8, 1000. Oké, ik heb nu even wat dingen aangepast. Je kunt je gewoon meekijken. Je kunt gewoon mikken wat ik aanpas. Dat is helemaal niet eerlijk eigenlijk voor stream. Ik weet niet eens hoe ik dat moet doen. Oh god, nou gaat het gebeuren hoor. Ja, dat gaat niet goed komen, nee. Waarom sta ik hier met drie groene foto's? Nee. Ik heb echt stress, jongens. Ja. Ja. Go, go, go. Dat is ook een centrage. En dan gaan we binnen door. Oh! Ik hield er niet de benen uit. Met z'n 4 naast elkaar. Dan voel je een laagje aan het nee, ik kom ertussen, dus ja. Oh, en ik klop mijn grond tussen. Hoe ben jij nou? Gaan we daar weer... Gaan we daar een keer zien. Ja, na deze baan is dat dan. Dus jij wil zeggen dat je met 4 wil blijven nog beter kan rijden? Ja. Nou, dat is bij jou niet leuk, maar ik kan het niet. Kom maar weer een puntje, wat ben ik waarschijnlijk wel hier? Ik denk dat mijn wielgeometer niet meer helemaal klopt. Dat klopt voor mij sowieso. Maar dan vraag ik me kapot. Rick, ik zou me oppassen dat Milan niet een keer Jugeo met jouw auto heeft gedaan. Ja, die kan zomaar. Nee, mijn wagen is met hem maar kapot. Dat is die van mij met Jugeo met mij. Kijk hoe erg er weg loopt. Echt wel. Als je daar tegen in de buis van de inlaat van de motor start en dan zou je het verkeerd. Hé, maar joh, je hebt al de hele tijd een hele goede joker, man. Ik ook. Voor mijn lap met joker was 5,9 en dat is de snelste onder die ik heb gereden. Nee, maar je moet met deze game moet je echt wel die BCV Unicross rijstel hebben. Waarom moet dan dat drift werkt gewoon niet bij deze 1600. Nee, dat heb ik het niet gehad. Oh, jongen, dat was helemaal niet. Ja, ik denk ik laat er ook tussen zitten hoor. Ja, ik merk het. Met altijd te waaien, een beetje te waaien. Nee, kut! Nee! Hey, hallo.
moet wel tijd erbij gaan rijden. Hopla! Maar ik ga maar een keer klaar, jij. Nog een leuke strijd, joh. Ja, wij. Nee. Hoezo? Dat wij jij gewoon de voor divisie B en dan daarna wij ik gewoon met dezelfde wagen. Roman stuurt bedankt voor de settings. Ja, ja. Ja, je kunt gewoon allemaal meekijken. Dat is wel even vervelend, man, als je livestreamt. Maar ja, boeien, maakt niet uit. Niet als je die geld verkrijgt. Nou ja, zolang ik geen 1000 abonnees heb, kijk waar ik niet geld voor, dus ja, ja. Dan kijk je dat ik het net geef. Kut. Hey, Erwin, waar ben je nou in die finale? Ja, inderdaad. Hoe komt dat? Nee. Je bent alleen maar gewend aan die 4x4 natuurlijk. Ja. Yeah. Kan met deze ook alleen niet mijn mangetje van kwijt. Ik had het ik zei dat is kapot. Sorry. Hoe ga ik hier nou mee bij? Ik heb mijn wiel een keer recht gezet en Roland, wanneer ga je speel kopen dan? Mijn wielgeometer die staat in het rood. En differential ook. En bodywork ook. Hey, Rick, ga naar tuning. En dan? Ja, hoe mijn telefoon valt op. Hoe staan je achterwielen? Je bedoelt qua sporing of wat? Ja, qua sporing. Gewoon zo. Iets in. Dus denk je of neutraal, man, denk ik. Nee, ik had net mijn voorwielen, had ik qua sporen iets meer naar buiten gedaan. Tenminste, zo stond het al, maar dan ga je best hard. Dat zou ik ook een keer proberen. Goed plan. Je kijkt nu 8 mensen mee, man. En de schuiten van mijn wielen heb ik voor mij ook helemaal scheef staan, mijn lieve. Bij mij staat ook scheef, maar dat komt niet door de tune, hè. Waar sta jij? Oh ja, ik zie je helemaal achterin. Ja. Ik ga nou ook weer naar mijn tweede stad. Ga je tweede stad, ja? Oh, nou, dat gaat best. Ja? Ja, dat gaat best. Ja, ik kan niet eens besturen. Dat is wel fijn. Ja. Foutje bedankt. Bakje op staan hier. Okay, dat is nou een oude auto op staan. Dat kan wel op zich. Denk je. Dit is trouwens 7 rondes, jongens, hè? Wat is je snelste ronde tijd? 36.1.
geloof ik heb gedaan. En ja, dat is onmogelijk. Jammer dat jullie je wielen zo je banden niet op de bepaalde bar van de Ja, 0,8 bar biertdok. Ja. Want trouwens, nou is mijn snelste hond even 35 doen. Netjes. Oh joh, ik ben jou 35,6 joh. Ja, kom hard hoor. Ik ga. Ik ben jokelijk, man. Ja, het scheelt maar een seconde, denk ik, of twee, misschien max. Nee joh, ik denk een paar... Wat heb jij? Ik heb een 4.18.2. Ik heb 4.19.0. Het scheelt helemaal niks, ouwe. Godverdomme, ik zit niet in de semifinals. Maar nee, die zijn net geweest. Ja, gans. Jammer dat je niet kan zien wie er kan kijken. Wie er kan kijken. Rowan, als het goed is, wordt volgende week Dirt Rally gratis. Maar ik weet niet of dat klopt eigenlijk. Nee, dat zou ik nog. Ja, dan heb ik het eigenlijk voor niks gekocht. Tuurlijk wel, je hebt niet veel plezier gehad. Kijkt Mirth er nog steeds mee of niet? Nee, kun je... dat ook niet meer. Dat had jij tillertje van mij gepareerd. Oh, mijn gearbox is oranje. Ja, mijn is die geel. Mijn differential is rood en mijn nu kun je ook niet in de ook. Ja, maar jij kan ook nooit normaal doen, dus ja. Ah, zo. Even kijken, moet er met de show denken. Ja, proost. Proost, jongen. De auto is wel meer gerepareerd dan de vorige race, maar nog niet eens veel meer. De wielgeometer is nog steeds rood. Je kan hem net zo goed de muur in rijden, want dan heb je net zoveel schade als dat je een normale race uitrijdt. Ja, hij rijdt zichzelf. Ja. Hij rijdt zichzelf de muur in, dus dat hoef ik niet meer te doen. Ik heb een keer bij jou gewonnen. Hey Lars, wanneer komt de Robbie maat? Want ik mis hoe jongen. Oh. Ja, dat kan ook bij Rick. Leg die 1300 motor van Rick zijn nou om dat erin. Oh god, nou gaat het weer gebeuren hoor. Weer met 3 in 1, man. Ja, ik sta wel verkeerd, man. Ik sta op de buitenpositie, dat is kut. Ja, ik maar kijk, sowieso... jij hebt hartstikke veel snelheid, dus ja. Ik ga nou trouwens nog een keer in z'n 2 starten, want dat ging echt heel erg lekker net. Ik ga het proberen, man. Oké, we gaan het zien. Succes. Rapido. Ik heb een linker net. Wacht, ik weer even voorrijden dat je net je terugkomt. Oh, man. Oh.
Ik ga heel erg voor. Ja, maar nou weet ik zeker dat ik niet meer langs kan komen. Rij je auto niet kapot, word je wel weer gedisqualificeerd. Nee, ik had een puntje. Ik heb hem aan het voorbereiden voor de eerste. Ik wist dat je deze rol zou ja? Ja, dan blijf ik buiten. ik glij zo ver door, jongen. Ja, ik zag het, man. En dan die Joker, die nam ik dan ook echt zo kut. Maar deze Joker, die is met deze auto's helemaal niet zo heel groot verschil, vind ik. Nee. Dat is echt nog maar een paar tienden, zeg maar. Dat is echt wel lachen. Je moet echt gewoon zo, gewoon bijna stilstaan en dan vast de bocht doen gaan. Dan kan je met precies rechts kan je er doorheen gaan. Ik weet maar voorbereiding voor de volgende race. Hey, doet Rick nog mee of niet? Hey, Harry. Fijn dat Piet Hardy ook meedoet. Hey, gekke Gerrit met die oude BMW van je. Kijk, sorry, nou reageer ik wel.
Oh. Als ik zo kijk was mijn auto wel flink kapot, ja. Nee, ik vroeg... Oh god, nou gaan we het krijgen. Rick vroeg of het je nog was. Hé, hoe heb jij zulke aparte kleuren? Oh, je kan het aanpassen daar. Ja. Ja. Nee, jawel, ik jongen, wist dat wel. Alleen bij de Peugeot, kut rally expert. Blijkbaar daarachter heb je nog meer van die dingen. Dat kut, ik heb niet aangeklikt. Ik ook niet. Oh, wat krijg je jou dan? Die Peugeot. We hebben allebei met de Peugeot. Dat meen je toch niet, maat? Oh, ik was even bij al die liveries aan het kijken. Ja, ik ook. Oh. Ja, anderhalve meter. Nee, oh, we kunnen geen zoekje kiezen, man, helaas. Nou, ik had liever de psychiater van Spap gehad. Ik had liever de Mini Cooper dan deze auto. Oh, ik heb even mijn truitje gedaan, man. Het is fucking heet daar weer. Oh, pissen. Ik ga heel even pissen. Ja, dat is goed. Ja, inderdaad. Ja, je kunt het zeg maar instellen of je anderhalf minuut hebt of 9 seconden of... Anderhalf minuut. Of ik bedoel 2 minuten. Ja, ik heb nu anderhalf minuut volgens mij. Ja, ik bedoelde 2 minuten, jongen. Ik was niet klaar met praten, jij kwam er al meteen doorheen. Ja. Kijk, maar het duurde wel lang voordat je doorgaat, man. Zonder dat Timmerman joke was hier niet achter. Het duurde wel lang dat je doorgaat. We wachten. Net wel eens naar een pist, joh. Ik was wel even terug, hoor. Ik was dit al 20 seconden of zo. Dopie, kun jij op het kruisje klikken? Ja. Niet zo de weg. Ah, jongens, nou dan kan ik niet zo wel pitten, man, want... Weet je wat het chill is? Mijn wc zit dus wel met voor mijn deur. Nou ja, hij heeft die plezier met je wc, ken je die? Ken je die seat? Oh, ja. Hij heeft die, sowieso. Dan moet ik wel hebben, ik hoef schijt door de stoel heen. Ja, die zit ik al wel. Oh ja, die heb ik ook gezien, ja. Oh, die bij daar, oh nee. Oh ja, we doen natuurlijk nu met. Ja, nee, maar dit heb ik niet kunnen. Ik kan anders denken, heel snel weg. Oh! Kijk. Nee. Ja, is gewoon maar een Timmerman joke. Ja, joh. Oh, maar zo kom op de ben, joh. Hey, joh. Wat doe je nou? Ja, ik ben binnen doorgestoken. Ja. Die jongen, godverdomme, ze hoeren, kut, teerlijk tyfus. Oh. Hey, jongens, hoe krijg je kinderen mee op dit? Ja. Even dimmen nou. Dat kleine jongen mij net afkeurt. Kut, joh. Schrijf, helemaal niet, jongen, je gaat zelf vanaf. Jongen, oh, ja. Nou, ik snap wel dat jij een achterstand hebt, want je rijdt laatste en je hebt zo ook nog een achterstand. Ja, ik reed eerst, hè, zonder achterstand. Kut, mens. Ja, je reed eerst. Nee, tot de derde bocht, toen ik klap werd gereden. Alsjeblieft, nee, hoor. Dat is niet echt. In de vierde bocht ging je eraf. Oh, puntje, op jouw plek, hè. Blasje, maar als ik bij jou zit, jongen, ik blijf eraf. Maar kijk, dit is nou één ding dat Milan geen kinderen moet krijgen. Dat is wel. Ja! Ja, jongens, niet Milan pesten, even die me nou. Ja. Jan Ogeurts. Later, Rowan. Oh,
Kan iemand die zin even opnemen? Puntjes, rekkers, linksachter, linksvoor en linksachter. Kut. Oh, dat zijn geen puntjes, dat zijn puntjes! Ik weet niet of jij Engels hebt geleerd, maar... Puntje. Ik wil lekker wachten. Ja, something is wrong in the differential. I think... a little bit te weinig olie erin, inside. Yeah. I think she's on the Junko. Wat vind je snel zo rond uit? Ik heb het daar bent, dus soms rond ik niet rijden. Waar zei je joh? 31. Nee. Nou, dat weet ik wel, anders zeg. Ja, geef mij een lachbeuk. Oh, alsjeblieft, man, jullie is ook eraf, man. Ik rij voor. Ik rij eerste. Chipstart, chipstart, chipstart. Nee, ik heb wel meer dan 20 seconden verder, maar geen chipstart. Ik snap echt niet hoe jij zo kan rijden. Hoezo? Ja, het is toch lastig man, je kan niemand zien om je heen. Ja, maar ja, gast, dit is realistisch. Hoe waar je dat? Ik ga er niet, als ik ga rijden, de kool ook niet achter mijn auto hangen. Ja. Hé, hey, hoe zouden die beelden zijn gemaakt? Gewoon zo'n simulator, gewoon zo achter die boven die auto hangen. Oh ja, oh nu een bocht naar links, hoppa! Zo mooi eigenlijk. Gewoon, dat je gewoon een normale auto gewoon van buiten kan besturen. Dat je gewoon in die auto zit en dan gewoon met een controletje gewoon zo kan rijden. Met de rug naar boven laten hangen. En dan jij dat dan op een schermpje zit te kijken, in plaats van er weer buiten in zitten dan te scherm. Yo. Toch maak ik weer dikke schade. Nee, het zal wel eens niet, ja. Ja, dat weet ik ook. Die wipe nemen van Rick, moet je... Rick van Uden. Ja. Moet je trouwens nog een goede setup hebben voor die Peugeot? Ja, eigenlijk wel. Maar ik heb er nu geen zin in, man. Ja, je kunt wel even doorsturen, maar ik ga het nu niet doen, ik heb geen zin in. Dat doe ik morgen, of met trouwens, ik bedoel donderdag wel, denk ik, of zo. Ja, kom man. Driehoekje volgens mij. En dan op dat plusje. En dan kan je hem een naam geven. En dan kan je hem opslaan. Dan hoef je telkens alleen maar op driehoekje te klikken, load, en dan op dat die setup te klikken. Oh. Nou, het klinkt misschien best raar, maar best kun je gewoon sowieso even opschrijven wat je doet. En dan kun je daarna zeg maar veranderen wat je wil. En als je hem gewoon niet hebt opgeslagen, kun je hem gewoon weer terugzetten. Ja, maar je kan toch ook telkens gewoon save doen en dan op die klikken en dan is die setup zeg maar veranderd. Ja. Oh, kom er ook maar trouwens in het echt. Gewoon even save gewoon. Ja. Dat zou wel handig zijn, jongen. Mijn telefoon is bijna leeg geweest. Opgelast. Niet hier. Hé, hey, maar jongens, ik vind het wel tof dat jullie allemaal meedoen, man. Ik vind het wel gezellig zo. Ja, het ging eerst op 2, toen in één keer naar 3 en toen kwam in één keer de hele stoel. Yep, we zijn nu met in de groepsapp zitten we nu met 36 personen. Oh joh, andere Rikkie zie ook in één keer. Oh ja, we zijn met z'n 3 nu. Yep, ik merk het. Oh, Job, wil je niet jongen? Oh! Maar kijk op mijn team dan.
Ik dood helemaal niet, jongen. Ja, hé. Ik heb niks gedaan, het waren paaltjes. Ik moet nog iemand de schuld nemen. Mijn auto shoot ze wat niet meer, want we mogen niet meer voorgetellen voor elkaar. Oh ja, een lekker voorband, ook een opdekker. Ja, moet niks zeggen, Milan, want dat ben jij ook weer eens. Roland zegt al, die ben je. Wacht, ja, ik ga in een stukje zien dat ik er rikker aflopen. Ik ga helemaal door, echt helemaal kut. Ja, die versnelling komen elke keer niet uit, man, dat is echt helemaal kut. Oh ja, daar gaan we. Ja, ik ga naar links en rechts, naar rechts, nog een keer naar rechts, en paaltjes, naar links en naar rechts, en naar links en voor de voeten. Voor mijn schuld, dat waren de paaltjes. Ik kan ons ook de tap terugkijken. Nou, weer dezelfde fout, ouwe. Oh, Rick, jongen! We gaan het een beetje ruimer doen. Ah, joh, Rick, ik kan het wel horen. Dat mag. Ah, jongens, jongens, jongens. Ik trap hier de sok over mijn onderpoot vandaan. Echt waar. Milan, maar ben je lief, Milan! Ja! Hey, als nou... langs de zijlijn nu! Ja. Langs het lijntje. Nou ga ik even serieus spelen. Hey jongens, ik moet gewoon weer pissen, man. Ik ben zo terug. In het seizoen eigenlijk, dan kan ik net zo goed kijken hoe Rick van der Herrewijn in de superklasse auto gaat rijden en wanneer hij uitvalt. Hé, hey, waar ben je nou, joh? Loop ik gewoon naar hem toe. Ja, waar ben je nou? Eerst op driehoekje klikken, hè? Niet gelijk op Apple en alles, maar gelijk op driehoekje. Nou gaan we even een wereldrecord neerzetten van de achterste rij. Nee, ik had ook niet gedaan als eerste. Maar ik was wel derde. Hey, als we nou even allemaal gewoon even in één groep kunnen komen. Dat zou toch leuk zijn? Nou, weet je hoe dat is? Nee, nee!
thuis. Als wij nou een keer gaan rijden, dan kan het veel perfect. Yo, ben ik weer. Hey, Roman zegt dat jij op de kop ging, Job, of zo. In landen? Ja, in landen. God, doe mij dat deed pijn, jongen. Ja? Ja, die kutbellen. Ik zag niks meer naar de zon. Ik kijk naar rechts, ik zie in één keer een gele pelikaan in één keer naar me toe komen. En er zit zo'n soort van stukje wal, wanneer je zo'n klein stukje naar links moet, zeg maar. Mm-hmm. Ik kom vol tegen die bal aan en ik vlieg een stuk of 6 keer over de kop. En jongen, echt ik heb nog wel gefinished, hè. Ik ben trouwens wel met je eens dat je echt helemaal niks zag daar, man. Ja. Dat ben ik echt daar. Dat ging helemaal niks. Het enige wat je zag is zonlicht en de maan nog niet. Ik zag pas de bal toen ik er tegenaan reed. Kijk, daar gaan we even laten zien. Ik ben heel groot, dan ben je een actieve jongen, een item draait, jongen. Nee joh, hey, die richt is echt op één nu. Ja, hij heeft sowieso cheat gedaan. Ja, foutje. Hey, ja, niet alles van de bananen schoon. Mario Kart. Mario is wel zenuwachtig, merk het al. Als je nu meekijkt met live, zie je echt een mooie vechters bij Milan. Misschien kan ik er niet meer bij houden, sta ik dan nog op. Nu heb ik echt wat rond hoor. Nice, Milan! Nou, daar komt ie jongens. Hoppa! Rick, gooi er gewoon tussen. Gewoon erin douwen. Ja. Nee, joh. Hou op, man. Kut, ik stoot mijn drink om. Nee! Oh, weet je wat ik wel trouwens geleerd heb toen ik over de kop kom? Ging? Nou? Dat ik niet mijn armen in de lucht moet steken. Nee joh, goeiemorgen. Nee, maar dat ging automatisch. Mijn armen vlogen in één keer in de rond. Ja. Eigenlijk moet je ze bij de knop aanleren. Gewoon strak aan het stuur houden. Of gewoon bij je gordels vastpakken. Maar het leuke was, ik was die ochtend in landen, was ik ook wel over de kop gevlogen. Nee, Job, je moet gewoon niet over de kop gaan. Dat is het beste waar je kunt doen. Ja, vertel dat maar aan die bellen. Het beste kun je niet over de kop gaan.
Maar het leuke was, eigenlijk was het niet echt leuk. Mijn schouder ook nog eens uit de kom was. Dat is wel leuk. Ja. Ja. Omdat je er zelf in zit. Je moet altijd je handen bij de goals doen, man. Melden bij de wedstrijd laat je niet zoveel duwen. Ja. Hij kon het direct niet meer laten. Nee, blijkbaar. Of het is je internet weer. Ik waai echt. Milan, heb je gedaan, hè, Felix? Even. Ik heb even light puntjes. Ja. Nee, ik heb. Ja, trouwens, ik zit niet met mijn fietspomp te spelen. Dat kan het wel zijn. Wat de fuck? Welke ja. Fietspomp? Ja, weet dat? Ja, eigenlijk is het wel. Nou ja, een beetje mee te spelen. Oh, Lars zijn ding is uitgevallen. Ja, hij komt er ook niet aan. Ja, hij heeft waarschijnlijk ook gewoon. Weet nou net zoals Raymond. Gewoon bij zijn voeten even zo'n schakelknopje zitten. Als hij daarop klikt, valt zijn stroom uit. Serieus? Misschien moeten we die druk naar Lars geven, denk ik. Dat ik kan. Ja. Dat deed ik toen pronkelijk op school. Toen zat was met de docent de film aan het kijken. Ik stond toen pronkelijk tegen dat knopje aan. Viel stroom uit. Ik moet even mijn tv iets achter zetten trouwens, want mijn ouders die. Hoe kan ik nou. Hey Herwijn, nou mag je het wel even laten zien, hè? Oh. Nee, want dan uit. Go. Oh, Richter staat ook nog in deze hand. Wat komt hij? Is er drie. Waar heb jij hier rijden? Heb jij gewoon een letje voor dit gekregen? iPhone best setup 2019 Peugeot gegoogeld. Ik heb deze. Echt? Ik heb een setup en ik ga niet eens hard, maar dat ik een Peugeot heb! Ik denk dat het Thank you.
Masters mag je ook dingen opvoeren, dus dan ga je. Dus bij de club was, ja, als je dan over de kop gaat, dan moet je gewoon, ja, een klein beetje meer geluk hebben dan minder geluk hebben dan bij de Masters. Oh, we zitten met z'n vier in de. Oké, grapje. Nou. Ja. Jouw spieren schelling helpt wel, ik heb gewoon een standaard instelling van een Toastmaster 250 en die verkopen ze niet wat er is, hè? Ik heb 50 instellingen, dat is lekker. Dan ga je wat meemaken. We mogen maar hopen dat we maar wat zakken kunnen horen. Masters is gewoon echt vet, vind ik, oprecht. Tot nu toe ben ik maar één keer over de kop gevlogen in de Wolde. Maar dat was mijn eerste jaar, dat kwam niet eens door mij. Ja, dat komt toch nooit bij jou? Ja, nee, maar serieus! Dat komt niet bij jou. Mijn auto zat een soort vast ik wel, aan iemand anders. Zeker. En toen gooide mijn auto uit de wiets en ik op. En toen kwam ik tegen iemand anders aan. Toen was ik met een hele aparte draai lag ik. Hoe vaak jij over de kop? Even tellen hoeveel keer over. 1. Wat heb ik nog niet, hè? Nee. Nou, jawel. 2, 3, 4. Ja, 2 keer in landen. Dan 1 keer in de Wolde. 1 keer in Barlenas. Ja, dan ga ik naar Groening. Hey, hoppie. Hey, hoppie. Waar jij bij elkaar in de klas heb. Wie van ons vindt dat ik bij elkaar in de klas heb? Ja, ik ben volgens mij de enige divisie V-rijder, toch? Ik denk dat ik de enige junioren rijd. Nee, nog niet eens. Nee, junioren nog wel meer. Stijn Teunissen, alleen Stijn Teunissen volgens mij. Maar als twee mensen die allebei mee met de weer elkaar op de baan afvallen, dan kan het best wel Stijn aan elkaar overhouden. Ja, ook ja, hè. Jij bent een kutont, hè? En hier op Schelde, hè? We zijn hier van luisteren. Dus ik weet niet of ik tijdstip mijn hoofd weet. Ik ook niet, maar ja, je kunt het natuurlijk wel terugzien, hè? Ja, ik wil bij Rick van Herren, maar ik wil gewoon niet. Dat is natuurlijk gewoon hetzelfde. Zo, jezus, ik wou de filmpje lekker gaan, ik moet gewoon recht en ik moet verder draaien. Handig. Ik ga eerst. Ja, het is verlangd. Als je wat rond hebt, Milan. 7-2 jij het eerste. Ja. Ja, nee, niet meer! Nee, shit! Oh, gelukkig, ik ben nog recht in het zouden. Echt, die Milan, jongen, die is echt gevaarlijk! Het is de tweede keer dat hij me van de baan afwijst. Pak het dan op, hè. Lekker wel. Ik mag hopen dat ik hem over de finish heen krijg, man. Dit was niet op de schuld. Dit was sowieso niet op de schuld. Oh nee. Nee. Ik stond aan de buitenkant. En hoe heet nou? Ja, en jij, ik kan nergens naartoe. Ja. Ja. Als ik alsnog sta, komt het eruit. Ik wou niet de beugel
ik kan alleen niet met een beetje indruk zijn. Jong, ga jij dat dan allemaal gaan? Ik ben nu sneller rondgehaald. Ik heb 33,5. Waar zijn we dan? 234. Maar het doet hij erin, jongen. Dichtbij ook, joh. Ben ik eerst in de championship? Nee, het was een halve finale. Ja, wat nou? Jij gooit hem ook nog een keer dwars. Maar hey, even serieus. Ik zat aan de buitenkant, Milan zat aan de binnenkant. Jij zat aan de binnenkant van Milan. Ja. En hij stuurt op jou en Roan. Jij gaat oh, rond. Ja, dat denk en ik zeker. Dat zeker. Hé, ja. Kijk wat Roan wat zegt. Nu het eerste jaar autocross, al 3 auto's gehad. Gast, hoe moet... Waar moet ik dan rechtdoor rijden en de muur in rijden of wat? Nee, want dat is de derde. Nou, wees kid. Ja. Ja, als je slim was, nam je Job mee er vanaf. Ja. Nee, ik ook niet. Ja. Hey, Jarno, moet je even kijken in Baarn Nassau. Ik lag op de vierde plaats. Ik zat tegen Gijs Kovic aan het douwen een beetje. Ja, tja. En toen werd ik omgedouwd door Lars de Kruijf. Mirthe, Jano, Roland is niet zo lomp als Tony. Anthony. Als je kleine tikjes geeft, kunnen we net zo'n kaart eraf rijden. Oh, Anthony natuurlijk, ja, van Leeuwen, ja, ja. Nou, ik rij alleen de finale nog van mijn alleen, ja. Dit is het laatste potje, jongens. Ja. Ja. Dit kan misschien mijn eerste kampioenschapsoverwinning worden, ja. Ja, hij staat op de livestream. Ja. Hij staat erop, ja. Maar die kijkt ook niet zeker niet meer, like. Nee, die is alleen op de tikken, man. Rick, wat heb jij gedaan, joh? De hele tijd zei je dat ik niet kan waaien. Ja, ik ben op de benen, man. Ik ga je wel een foto van maken, Rick. Ze zegt de hele tijd dat ik het dat ik beter niet druk blijf. Nou weet ik. Niet te maas, jongen. Kan je niet echt zo rijden? Die dan, klik eens op. Ik wacht op de finish alleen voor je als je ving of tweede veld, ja? Ja, maar jij moet maar willen. Maar mijn gevoel heb ik al aan het doen. Want jij weet mij de wacht. Maar nou moet jij niet zo zeiken, want ik heb nu deze man
Heb ik hem al opgereden of niet? Nee, geen commentaar. Die kost ook. Nou, dat was het wel. Ja, hey, het was wel... Het laatste kampioenschap, dat echt wel goed geleden. Hey jongens, we hebben bijna 4 uur gestreamd. Ja. Daar zijn toch wel weer, als 20 mensen kijken, 18 uur. Nee, we sluiten deze stream goed af met jouw rekenkunsten. Timmermanskunsten. Kijk, ik kan geen 2 dingen tegelijk. Ik kan niet een Timmermans hebben en een kunnen. Ja, maar als Timmerman moet je dat allebei hebben. Ik ben ook geen Timmerman. Oh. Dat scheelt gelukkig wel. Dus dat maakt niet uit. Dus morgen ga ik in het kampioenschap winnen. Wauw, dat is die van nou weer. Maar Rick, verdien je ook echt geld bij dat streamen dan? Nee, nu nog niet, joh. Pas als ik 1000 abonnees heb, kan ik geld gaan verdienen, man. Dat gaat dan met mijn rekening. Oh, dan even kijken hoe staat het voor met mijn kanaal. Kijken. Oh, verkeerde knop. Ik heb 6 abonnees. Netjes. We hebben 406. Het is een wilde gok, maar wel in de 400. Ja, volgens mij 406 of zo, 407 nu.
Nee, maar ik ga hem afsluiten, man. Dat is nog best veel bekeken. Hey, mannen, oude jongens. Later.